bij het programma geweest Friesland. In dat programma liet wij reportages zien die in Friesland iets maken waren in het programma van gewest tot gewest. Dat doen we in de man met Johan van der Zee, want hij maakte de meeste van die programma's. Weet net eens hoeveel reportages altijd van Friesland. Een heel soort. Dus, ja. Deze vind ik trouwens wel heel speciaal. We hebben even mee beginnen met jongetje Jorgen. De eerste vleentocht in Nederland is wie in Heerenveen, hè? Wie in Heerenveen? Ja, dat zo. Ja. En de wie een handige jongen die had dat nog een beetje, die is een paar dagen daarvoor had hij echt een eindje hipt. Maar wie in Heerenveen. Van Maasdijk? Van Maasdijk, ja. Clemens van Maasdijk. Maar wennen die man in Heerenveen? Nee, die wennen in Arnhem ook of zo. En, maar dat weer dus een van de eerste piloten van mijn opleiding en een soort yield. En die kon vliegen. En die zou in Heerenveen dus een demonstratie aan. Ja, maar waarom doe je dat in Heerenveen? Omdat een aantal zakenmensen in Heerenveen die dachten, dat kunnen wij wel eens organiseren. Dat lukt een heel soort mensen en dat lust echt een heel soort mensen. Ja, want welk jaar praten we nou ongeveer? Ik denk het is nu 100 jaar geleden ongeveer. Ja. Want ik heb voor de omroep er nog een documentaire over maken. Oké. Ja. Dus een jaren programma want het is in Heerenveen weer betocht. Het hele verhaal. Ja. En een van de onleerlingen van ons wie net de onleerling weer een tentoonstelling in Heerenveen. Maar wij mochten doen zonder te betalen beelden van polygoonbroeken. En Polygoon had dit filmen. Ja. Dus er waren beelden van deze demonstratie. Ja. Dus zaken in Heerenveen heen regelen dat bij hun, die betalen daarvoor, denk ik, dat het bij hun kan. Ja. En die hadden een heel soort geld maar verzinnen. Oh. En er staat in Heerenveen, dus in de Van Maasdijk staat een gedenkteken. Ja. En dat is eigenlijk betellen uit de winst van het vliegfeest. Het vliegfeest. Ja. Werd in 1990 van gewest tot gewest ondacht ombestegen en dat lieten we dus nog zien. De 25-jarige Clement van Maasdijk maakte voor zijn historische vlucht in 1910, waarvan deze filmopnamen zijn bewaard gebleven, gebruik van een eenmotorig toestel dat 450 kilo woog en bestond uit hout en linnen. Met handschoenen en slopkousen aan nam Van Maasdijk plaats op de onderste vleugel tussen draden en spanten. That makes me sing without a care today as I go on my way. It's in the air. It's in the air. Ik heb een vriendje, jongen, ja. En het moest heel stil worden, hè. En dan volk het rom, jongen. De kroeg niet het beste bij. En toen, op een gegeven moment, werd ik wat stilder en stilder. Toen jij nu dat de motor aanzetten we. En daar een ogenblikje. 6 man houden dat dingetje in. Hè? En dan weer zo rap in de lucht in een vlieger een toer van ter wand, weet je wel. Net zo groot heim en dan daalde er weer. Nou, toen ben we daarheen gefietst. Maar, daar stonden we. Trots jou, Lumbers. En ja, daar stond er. In het laan. Ja, daar stonden wij op de dik. Maar het weer alle je meisjes naar staren gaan. Alweer in. Hè? Maar die vliemistingen, die stonden in het laan. En wij stonden op die straat voor het laan. Ja, straat voor wat weer, maar we stonden voor het laan. Ja. En die man die ben direct voorbij, die ging er in gas lezen. Wij stonden op het dik met een visje aan. En dat hullen met die steen. En hij vleegt net. Hè? Hij vleegt net. Nee, want het waren het uit. Ik had het helemaal geweldig hoe volk uit er weer, hè. En dan, jij maar niks. En dan hier naar de motor. Ja, dan vleeg om toer van Terband, weet je wel. En dan ploft er weer. Wij draaien je om. En doe steenk sa steenk
met die voet op de raper. En dan steer ik zo, hè. En niet raar ze, ik komt al. En ik drang aan haar zo en die gaan erin. Kampioen. Achterste voorst. Zoom, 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 high and low. Zoom, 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 here we go. Het toestel verhief zich van de grond, nagestaard door de met stomheid geslagen toeschouwers. 3 minuten en 57 seconden bleef Clement van Maasdijk in de lucht, waarna hij een perfecte landing maakte. Helaas was Heerenveen niet de eerste. Heerenveen had wel aangekondigd dat zij de primeur zouden hebben van de eerste Nederlander die boven een Nederlandse bodem zouden vliegen. Maar 1 dag eerder dan dat Clement van Maasdijk in Heerenveen vloog in Ede een zekere Jan Hilgers een klein stukje. Nou ja, vliegen, dat is misschien een wat groot woord. Hij maakte een luchtsprong van een paar 100 meter. En hij steeg op, hij vloog op 6 meter hoogte een paar 100 meter. Hij landde weer, hij draaide zijn vliegtuig op de grond, want hij kon in de lucht niet draaien, dat had hij nog niet geleerd. En toen vloog hij weer een stukje terug. Dus helaas was Van Maasdijk in Heerenveen niet de eerste die vloog, maar wel de eerste die echt heeft gevlogen. Hij was de held, Clement van Maasdijk. 14 ondernemende zakenlieden uit Heerenveen wisten hem te strikken. Hij kwam met zijn mechanicien Paul Baudot, kreeg hulp van 6 sterke mannen en hij steeg op. 50.000 bezoekers hadden er 50 cent voor over om dit wonder te aanschouwen. Hij vloog. Toen Van Maasdijk hier in Heerenveen gevlogen had, toen werden er ook elders in het noorden, op allerlei andere plaatsen, werden van die vliegfeesten georganiseerd. En die feesten die trokken werkelijk tienduizenden bezoekers. En eigenlijk bij elk feest kwamen er meer mensen kijken, want de een die vertelde het natuurlijk aan de ander door. En dan kreeg je een soort sneeuwbaleffect. Er waren nog niet zoveel Nederlanders die hun brevet al hadden gehaald. Dus bijvoorbeeld zo'n Jan Olieslagers, die de bijnaam de duivel van Antwerpen had. Die heeft hier in het noorden erg veel gevlogen. En die bracht de mensen ook dat groot enthousiasme. Want hij was zich zeer bewust van zijn rol als entertainer. En die hield constant snelheidsraces met treinen. Al die feiten uit de beginjaren van de luchtvaart zijn te zien op de tentoonstelling Hij vliegt in Heerenveen. Dat er zelfs een aviatrice optrad. Dat er ook ongelukken gebeurden. In 1911 kwam Max Olieslagers bijvoorbeeld in het Leeuwarden publiek terecht. En dat vliegers zo'n ongeluk met trots op de houten propeller lieten aantekenen. Nadat Jan Olieslagers in Groningen in Helpman een vliegdemonstratie had gegeven, raakten daar in Groningen een aantal mensen zeer enthousiast voor de luchtvaart. En toen is de monteur van die Jan Olieslagers, die is in Groningen gebleven en heeft samen met de zoon van een biljartfabrikant, Emiel de Schepper, hebben ze een winter lang in een loods achter de biljartfabriek gewerkt aan het in elkaar zetten van een vliegtuig. En dat had het begin moeten worden van een heuse Groninger vliegtuigindustrie, maar het is bij de bouw van 1 vliegtuig gebleven dat de fraaie naam de Helpman 1 kreeg. De stucadoor Willem Reinders uit Veendam heeft in dezelfde winter dat de heren Hagens en de Schepper in Groningen de Helpman 1 bouwden in een schuur achter zijn huis ook een eigen vliegtuig gebouwd die hij de Veendam 1 noemde. En de Veenbode, de krant uit Veendam, die schreef dat het toestel er werkelijk uitstekend uitzag. Alleen de stucadoor had geen verstand van aerodynamica. Hij heeft een jaar lang geprobeerd om het toestel van de grond te krijgen. Eerst had hij geen motor. Toen kreeg hij van een paar weldoeners een motor geschonken. En nadat de motor in het vliegtuig was gezet, heeft hij dus heel lang geprobeerd van de grond te krijgen. Maar volgens een technisch onderlegde tijdgenoot was het 100% geknoei van een dilettant. Op de tentoonstelling hangt een model van het toestel waarin Van Maasdijk vloog. Op schaal 1:5 gebouwd door Dick Schrichte uit Sneek. Tijdens de constructie van dit vliegtuigje kwamen de leden van de modelvliegclub erachter dat de bouwers van de oorspronkelijke Sommerbiplaan nog weinig kaas gegeten hadden van een goede gewichtsverdeling. En dat weer de moeilijkheid met deze kist. Vermoedelijk is het letter Savest toen de heer Van Maasdijk in Arnhem een demonstratievlucht maakte. Hij had waarschijnlijk een iets te steile bocht draaien moeten.
Daardoor verleert de kist zijn liftvermogen. Want een rug heeft natuurlijk meer lift aan de vleugel als dat je scheef ging. Door het geringe vermogen van zijn motor, een 50 pk motor, een genomen ronde motor, het hij zijn lift verleend. Men vleert nog op een lietse hichte van een goede 100 meter. Herstellen is dan eigenlijk net mogelijk, maar alle gevolgen van die. Eind augustus 1910 was er een nieuwe serie demonstratievluchten gepland. In Arnhem. Van Maasdijks verloofde zou daarbij aanwezig zijn. Ze hadden zich juist verzoend omdat hij beloofd had met vliegen te stoppen. 27 augustus 1910 stortte Van Maasdijk voor de ogen van zijn verloofde neer. Hij was op slag dood. Het Heerenveense comité richtte in 1911 een gedenkteken voor hem op. Voor een groot deel betaald uit de winst van het vliegfeest van 1910. Oh, toen hij steeg, kon het zijn. Hij beleert het maar nou. Hier is zijn materiaal voor, zeg maar zitten nou. En het moest bled stil worden. Maar hij ziet gewoon boeten. Ja, gewoon. Je kon hem zitten gaan nou. Hij stuurt ik jou aan de hand op nog. En toen zei ja, daar weer. It's in the air. I feel so smart and debonair. And I must warn this lady fair, beware, look out and have a care. It's in the air. Van Maasdijk. Ik ken het haast net hoe uit. Soms doe je toch in Amsterdam of in Rotterdam in de buurt. Ja, nee, om meesten te krijgen. Deze zakenmensen die hier daar goed trouw. Ja. En in die tijd kwamen er heel iets meer van dit soort feesten. Ja. En dan werden er vaak Belgen die het vliegen en zo. Maar de man van het museum, die wist daar alles van, dus die had in de reportage direct over verteld. Wat het tragische van het hele verhaal weer, dat Van Maasdijk daarna nog 1 keer vliegen had. En er werd dus zijn verloofde beloofd dat er daarna nooit weer vliegen zou. Nou, dat is ook gebeurd, want hij is door Delftstad en hij weer op slag deed. Ja, Dus. ja, spietig. Ja. Wij gaan naar een oorreportage uit 1989, de technische squallen in Bolzert, en dan gaat het over metselen. In die tijd, wie het ik al zei, dan ben er ineens geen vakkleur meer. Nee, en dan wordt het onderwijs wekker scoren en dan moet even een vakkleur komen. Ja, en daar weer een wedstrijd. Ja. Daar weer een metselwedstrijd. En daar hebben wij een lietse reportage van maken. Nou, hij is haast 10 minuten. Als we zo gaan naar die reportage over de technische squallen in Bolzert. Je moet er wat voor over hebben om in de belangstelling te komen. De technische school in Bolzwart wilde de nationale metselfinale naar die stad halen. Maar zoiets kost geld. Daarom maakten ze een 11-persoonsfiets, lieten die zwaar gesponsord aan de fietselfstedentocht meedoen en waren mede daardoor in staat de metselwedstrijden en zelfs een staatssecretaris naar Bolzwart te krijgen. Staatssecretaris Heerma van Volkshuisvesting was gekomen om de prijzen uit te reiken van de landelijke metselwedstrijd voor LTS-leerlingen. Aandacht dus voor deze vorm van lager beroepsonderwijs, die maar al te vaak in het verdomhoekje zit. Helaas schijnt het zo te zijn dat als de keuze gemaakt moet worden tussen een technische school en andere vormen van voortgezet onderwijs, de technische school vaak als laatste in beeld komt. Wij vinden dat, en dat zult u zich kunnen voorstellen, helemaal onbegrijpelijk dat de keuze zo gemaakt dient te worden. Want er ontstaat, dat heb ik zo pas al gezegd, een grote vraag naar vaklieden. En juist die vakbekwame mensen, waar wij een vooropleiding voor geven, daar ontstaat in de toekomst een grote behoefte aan. Nu al is de vraag om vaklieden heel groot. Spelenderwijs komen de 12-jarigen, net van de basisschool, hier in aanraking met techniek. Handvaardigheid noemen ze dat op de technische school. Langzamerhand mondt het uit in het denken over en het maken van constructies. Dus dat is helemaal niet sterk zo. Nee. En wat staat er nou in de les? Wat moet je nog vervolgens eens gaan in elkaar zetten? Tussenstukken. Tussenstuk.
Dus je doet er 1 stukje strip bij. Ja, en dan zak ik er niet door. En dan is er weer een gewicht. En dan blijkt dus die proef 2 die je gedaan hebt, met enkele schoor erin en schuine, Dan zakt hij niet door. dat in één keer een enorm stuk sterker geworden is, hè? En dan kan dit er ook nog tussenuit. Ja. Hou die waterpas er maar bij, dat helpt niks. En dan doen we nou even de dakplaat hier. Het aantal leerlingen aan de technische school in Bolsward is gedaald van bijna 600 naar 400. Dit aantal zal in de toekomst te klein zijn voor zelfstandig voortbestaan. Nee, die laat die mooie show hebben. Ja. Zie je, nou is de bedoeling dat de voet blijft zitten. Ja. Bolsward is ook maar een kleine stad, zo'n 10.000 inwoners. Wij vinden dat zo'n school juist in zo'n stad kan. En waarom zou dat moeten? We zitten in een omgeving die van oudsher rijk is aan bouwtraditie. We zitten ook in een omgeving die veel transportbedrijven in de omgeving kent. We zitten in een omgeving die juist gemotiveerde leerlingen oplevert om dit soort toch vrij verantwoordelijke en vrij zelfstandige vakken uit te oefenen. En vandaar dat we vinden dat zo'n opleiding in de stad als Bolsward zou moeten. En in wat voor verband dat zou moeten, dat is nog even de vraag. Maar de opleidingen mogen in geen geval verloren gaan. De school in Bolsward organiseerde de landelijke metselfinale om te laten zien dat er toekomst is voor vakwerk. 12 jonge metselaars uit het hele land, allemaal LTS-leerlingen, zijn naar Bolsward gekomen om uit te maken wie de beste is. Ze metselen een bank op het Broerenplein. De architect heeft die bank zo ontworpen dat die past bij het skelet van de afgebrande Broerenkerk. Dat is te groot. Hij is te groot, dus je moet andere coördinatenpunten kiezen, hè? Terug naar de school. Daar is het al lang niet meer alleen timmeren, metselen en schilderen. Moderne technieken doen daar hun intree. Is het nou leuk spelen of kun je er ook echt iets mee? Ik kan er ook echt iets mee. Het is hoofdzakelijk dus om te leren hoe je tekeningen kunt lezen. En als je dus zelf tekeningen moet maken voor een bedrijf of hetzelfde wat. Je krijgt eerst gewoon in de eerste en in de tweede klas, dan krijg je een beetje tekenen. En dan in de derde en vierde, dan krijg je echt de grote opdrachten om te tekenen. Dat kunnen wij hier ook met de computer doen. Je bent behoorlijk allround als je hier van school. Ja, ik zit er al 4 jaar al op. Dus. Of de leerlingen allround zijn, zal straks blijken als ze in de praktijk komen. Werk is er wel, ook in de buurt van Bolsward. Maar of ze meteen geschikt zijn voor het werk is een andere vraag. Ik denk dat de praktijk te weinig aandacht krijgt en dat het eigenlijk zeer wenselijk zou zijn dat er veel meer in die richting gedacht wordt. Hoe? Dan kijk ik even hoe het algemeen gaat bij MTS'en. MTS'en hebben lange stageperiodes, relatief lange stageperiodes. Die betreffen meestal een jaar in de opleidingsperiode. Ik denk dat het van elementair belang is dat het ook bij het LBO zou gebeuren. Mensen moeten geplaatst worden in de bedrijven, zodat ze contact krijgen met de bedrijven, de cultuur van het bedrijfsleven leren voelen en ervaren. En daarnaast het prachtige voordeel hebben dat er een goede link is tussen de ontwikkeling in het bedrijfsleven en het onderwijs in de instituten, zodat ook de leraren daarmee mee kunnen groeien. Het probleem is wel, die jongens die net als vroeger hebben ze naar ons idee te weinig vakopleiding. En ik denk dat bedrijven als wij zijn en andere bouwbedrijven, die jongens het vak nog moeten leren. Dat wil zeggen, de basiskennis is er wel, alleen de praktijk zullen ze in de praktijk op moeten doen. Toch is er een tendens om steeds meer algemeen vormende vakken in dat onderwijs te brengen. Ja. Dus die vakkennis die wordt steeds minder waarschijnlijk. Die wordt steeds minder, ja. Maar op zich natuurlijk niet een slechte zaak, omdat ik denk dat jeugd van 12 jaar, als die moet kiezen voor een beroep, dat ik dat te jong vind. En als ze natuurlijk een algemene opleiding krijgen waarin ook een stukje beroepsvoorlichting terechtkomt, zodat ze een paar jaar de tijd krijgen om te kiezen welke richting ze uit willen, dat dat een goede zaak is.
materiaal. Materiaal heb ik dan. Ik doe maar maximaal op vergroten. Wat kun je nu eigenlijk met zo'n lagere technische schoolopleiding? Het is een voorbereiding op het middelbaar en hoger beroepsonderwijs en je kunt er nog steeds timmerman, metselaar of schilder worden. Maar ook modern lasser, programmeur en tekenaar. Binnenkort komt er in Bolsward nog een chauffeursopleiding bij en sinds 1988 is er een eenjarige keramiekopleiding. Ik heb het gelezen in de krant en zodoende ben ik hier gekomen. Wat deed je hiervoor? Hiervoor heb ik op een mbo gezeten, opleiding coupeuse. En geen werk kunnen vinden, dus zodoende. Dus je bent van het mbo naar het lbo? Ja. Het was de enigste opleiding van de keramiek. Dus. Nou, kijken mensen wel eens wat neer hè, op lagere beroepsopleidingen, technische opleiding zeker. Merk je dat ook? Ja, als je zegt dat je op een LTS zit, dan reageren ze soms wel vreemd. Maar Hoe vind je dat? Nou, ik ga toch gewoon mijn eigen gang. Enfin, straks zal het lager beroepsonderwijs wel deel uitmaken van een groter geheel met een mooie naam. In het algemeen wordt de scholengemeenschap MAVO-LBO wel voorgestaan, ook vanuit het ministerie. Maar voor Bolsward met name is het denk ik verstandiger om te komen tot een grotere samenvoeging. HVO, VVO, MAVO, LBO. Ik denk ook dat dat in onze onderwijsvisie het beste past. Waar wij zeggen dat techniek binnen het bereik van elke leerling zou moeten liggen. Denk ik dat wij als technische school een hele goede inbreng zouden kunnen hebben om het vak techniek gestalte te geven binnen een grote scholengemeenschap. De bouwstenen voor een scholengemeenschap met alle vormen van voortgezet onderwijs zijn in Bolsward aanwezig. Of het zover komt, het zal wel moeten. Anders dreigt die stad al zijn voortgezet onderwijs te verliezen. Jongetje 89 en dan zit je in oor te min vakkleur. Ja. Dat zit eigenlijk nou weer, hè? Ja. Dat soort mensen die het net meer binnen. Op een of andere manier is dat net onttrekkelijk voor de jeugd om daarin te gaan. Ja, dat weet ik niet. Nee. Ik lees ook wel eens dat Adelieu dat net had willen, hè? Dat BAM met een zo heeg mogelijke opleiding ha. Want dan doe je net mee. Nee, het kan best wezen dat er BAM binnen die zegt van goh, ik vind het leuk. Ja, nou dat weer in deze reportage te zien dat het best fleurig is om weer eens een keer te metselen. Het weer een reportage uit Van Gewest tot Gewest uit 1989 die we zien in het programma Gewest Friesland en dat is de nijweek weer.